Mattende moes kind troch de snie zijn eigen kemmerke net vinden. Hij sliep daarom bij Bleske het hinder op een pleats, maar troch alle gerre vreemde loeren skrikt er hield iets weer wekker. Maarten kroept werd zijn Bleske oan. Het wordt een heel skoft voordat hij weer in de sliep valt. Het is in zijn oor als in zijn kemmerke. De jette net zulke vreemde loeren als hier. Hij sliep toen rustig en draait hem een paar keer om. Kolm on, Martin. Dat is Moorke de kat die zij me jouwt. Zij doet echt weer neer. Dessel ik wil hem denken, Jer. Ik vind het Bleske. Ik heb hier heel tijd zo'n nieuwere dingen. Nieuwere loden. Dan moet ik nog wennen, joh. Oh, spieter dat ik je dopjes van die eren heb, Martin. Dan die ik die de feest in. Koos geen vreemde loden mee, Jer. Maarten zucht het een keer en zullen we Delja aan. Maar dat wordt niet. Nou had Maarten zijn nocht. Hij draaft naar de door van een skorre taal om naar boeten te gaan. Hij wil geen moment meer bij die nuvere loeden blijven. Ho, net uitnaaien, Maarten. Het stwarmt en snijdt nog heel dit boeten door. Was soms je de verdwaal in het pikken, zuster? Nee, maar ik wil net bij die... Van die nuvere binnen bargen, Maarten. En die dogen ek niet. Zo, toen bist je op een borkerij en de binnen om één keer bisten dit loeden, meidje. Zo. Maarten is op het leest zo wurg worden van alle vreemde nieuwe dingen dat er als een blok in de sliep valt. Hij heeft niet meer. Geen loeden van de hoen en de kei. Geen miauw meer van de kat en geknor van de bargen. Hij sliept en sliept een god in de dij. De wien is lezen gien en het snijdt ek net meer. Maar Maarten verneemt niet. Bleske is oorijn gien en zei: wat kan die moes sliepen, sis? Maarten, wekker worden. Kies we weer naar hoesta. Maarten jet neert. Hij snark het lekker verder. Alle bisten van de pleats komen om hem heen te steen en litten haar njeren. De kei balte, de hoen blaft, de kat miauwt en de bargen gnoarje. En de hin roept van... Het jouwt alle gij neert. Maarten jet nog neert en sliep maar terug. Bleske had zijn nacht en zei... Sjoch, zijn sliepkoppere zoon. Vannacht was er oerl wekker van en nou jet er niet meer. Wachtje, ik zal jij helpen. Het hinder pakt de mouwen van Maarten zijn Joske in de bek en schoddert hem heen en weg. Daar werd Maarten wekker van. Hij zucht nu voor om binnen. Waar is er ook alweer? En dan wit Maarten alles weg. Wat heb ik slip net? maar ik maak alweer een hoes. Kijk eens, dan mag ik vertellen, Bleske, wat mijn hoes is. Klim maar bij mij op een rij, Maarten. Dan zal ik die gauw thuis brengen. Even later rieden ze te gieren door de sneeuw. Maarten wipt op een del op een rij van Bles. Alle bisten van de borkerij roepen hoits in hem. Maar dit keer schrikt het moeske net meer van al die bisteloeren. Morgen is er weer een nieuw avontuur van Maarten de Moes. Nou maar lekker koesen, ont morgen!